Oh, dit weet hem? Wat verdikke, hè? Mem lijkt hier ons best, hè? En daar gingen we dan. Helemaal door het bos heen de zaken, hè? En daar zit de knabbel en babbel. Hallo! Goedemorgen, een nieuwe dag, een nieuwe vlog. Nou, gistermiddag hebben we nog een keer te zwemmen geweest. Ik had een voetbal in West. En we zouden een barbecue, maar dat mocht niet vanwege het hete water, hè? Ja, droogte. Vanwege de droogte, dus we hadden pizza's besteld. Nou, dat smaakte echt best. En deze keer joegen de band hun beide del. Gewoon lekker bilko, dus dat weer wel mooi. Ah, ze weten wel pekenwekker in de nacht. Ja, maar net echt heel wat cool of zo. Nee. Een beetje praten. Ja, en dan gaan ze wel sliepen. Gelukkig al, dus geen band tussen nu zien en dat soort tafereel. Van de morgen ben ik al in met de zwemwest. En we gaan nu het spul al weer wat inpakt. En dat het goed is, is zaak ergens aan het voetballen. Ja, ik zeg hem al. Dus we zien of we die mei krijgen, want we gaan weer op naar Hoers. Want we gaan een uitnodiging krijgen van hier in Boukje om daar te komen om te zwemmen en te barbecuen. Nou, daar zijn we vanzelf geen neetje. Dus nou, we zullen krijgen weer even omstruinen en dan aan ze rustig gewoon weer richting Friesland rijden. Ik vind het echt een schitterende camping. Alles erop en eraan. Mooi op loopafstand, dus ideaal. Hi Jackie. Oh ja, voetballers joh. Is Harry in de minheid? Mama, maar wat reserves dan, hé? Ik zie nog even maar Ilde in het zon. Hé Ilde, zullen we nog even in het zonbadje? Hé? Ja? Wat hast du? Een stukje was. Oh, lekker. Biffy was. Is toch lekker biffy-wasje krijgen? Ja, in de camper. In de camper staan we een biffy krijgen. Zullen we weer naar de zon? Het zon? Net de zon, het zon. We weer naar de zon. Hebben we hier een auto? Een vrachtwagen, hé. Wauw. Een kippen. Zo, wee. Oh. Oh. Alles eruit. Lekker skippen. Nog een keer vol, maatje? Ja. Een kiepauto. Een kiepwijn. Nog een keer. Klasse, meid. Die. Yay! Oh. Dan weet je eruit. Kippen, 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 kippen. Ja. Leeg. Oh, dit is lekker. Lekker chillen. Oh, dit weet hem? Wat verdikke, hè? Mem lijkt hier ons wel best, hè? Koek, koek. Ik lees hier over goed. Ik geloof dat we weer in actie moeten. Ah, we moeten aan in de auto weer lang in de stil zitten, net heel nou. 1, 2. Uitzendblad. Hoppatee. Kies een spel. Doen we maar die kleurtjes. Ja, kijk. Welke kleur is toch zaken? Graag de parel van je valse kleur op tijd. Ik ben roze. Die is al bezig, hè? Dus dat, Wat het snelste de kleur had, hè? maar de meeste keer. De meeste keer onrekkend. Doe me heel wel goed zo. Waar is het? Waar is het? Roos, roos, roos. Oh, heel nou. Roos, roos, roos. Hallo. Heel druk. Rood is af. Oh. Roos is af. Oh, Ook in zaken, ook in zaken. Oh, zaken had won. Klasse, Sjaki. Lichtblauw. Hey. Wij pakken het spul weer in en dan gaan we op naar Hoers. Het weer heel dat te gek.
Maar we gaan weer op naar het mooie Friesland. Vond je het leuk, Jere? Camping de Pampel? Ja hoor. Ja, heel leuk. Ja, wij gaan inladen. A few minutes later. En daar gaan we dan. Helemaal door de bossen heen en zaken, hè? En daar zit de knabbel en babbel. Hallo! Wat zit je er mooi? Zo lekker tot dat wat. Zo zitten we hier wat mooi zo. Lekker broodje, wat drinken. Dan komen we weer weer thuis. Op bij Broeksterwad. Hey, net een naaie dij. Ja, wel een naaie dij, net een naaie vlag. Dus wel een naaie dij, net een naaie vlag. Want de vlag van Juster, hij was laatst te zien dat we onderwijs weer naar huis. En het ziet er al het hele weekend wat je noemen, maar ik kreeg een hele fikse migraineaanval. Dus toen bij thuis kwam binnen, ben ik voetendrekst op bed gegaan. En daar ben ik eigenlijk ook net weer wijk aan. En we zoen nog heel leuk naar ieder boutje te zwemmen en te barbecuen. Gelukkig is Jelke daar wel met de band heen geweest en ze gaan hun heel best vermakken. En ja, ik baal wel, want ik echt super volle zin in. En Boukje, mijn maat, hier alles natuurlijk al kleren en voorbereid. Ze zei ik hindert niks, maar toch, ik vind het wel vervelend. Dus ja. En had ik Justin het in verteld, maar Justin weet nog mijn jedij. Dus het wie op mijn jedje. Het is net al. Het is maar goed dat ik je visite uitnodigen hier van mezelf, want dan weet het net heel goed kan. Ik ga nou lekker op bedlijnen, lekker ja, uitzetten. Ik viel het nou nog een beetje. Het is al wel een stuk beter dan Juster. Maar potverdikke, hey. Ik denk toch dat het komt, ja, smoordrok gewoon natuurlijk. Laatste weken met de fruittour en het Rockabilly Fest en ja, wat net. Ik bedoel, we halen altijd wel waarbaarheid en het is al wel heel leuk, maar nou, het houdt een keer ergens op. Deze week ben we nog thuis. Er zijn wat dingetjes. Ik ben nu alle spul van het weekend even aan het uitwasken. En sta er gewoon wat kleerziekje, want Freed... Hey Jis! Hey schatje! Freed de nacht gaan we rijden richting Kroatië. En daar ben we dan al nachten. Dus daar heb ik wel super veel zin in. Het rijden is wel een beetje op, maar ach, dat komt ik wel weer kleer. Maar ja, dus toch wat een beetje een abrupt einde van deze vlog. We hadden wel schitterend mooi gewoon op camping de Pampel. Nou, zoals ik zei, ik ben er wat aan rust. Maar als je dan vaak in de rust komt, dan komt het straks naar voren natuurlijk. Die pinohollen. Nou, kleer. Gelukkig hier ik het net en had ik daar nog wel genoten. En nou ja, een keer een feestje staan bij Boukje. Ik ben gelukkig mijn kameraden, dus die snappen dat wel. En dat komt vast wel weer eens uit. En ik ben wel blij dat Jelke nog bij de band in de West is. Dus dat die nog wel even genoten heeft. Nou ja, ik zou zeggen, vond het alsnog een leuke vlog. Abonneer je, zet een blauwtje omheen en via het net de chill app te downloaden voor die tablet als telefoon. Hey, night chat vlog. Doei! En hij vlog, jongens, ben we in de camper. En ja, ik ga even met je Roblox spelen. Dus ik laat je me even wat zien. Sasje Roblox eruit. En ik ga even taxiwal spelen. Sasje het beginskamer uit. Helaas, ik had deze auto net. Maar we gaan gewoon erin. Dit is zaken? Ja. Oké, zoveel hield had ik. En dan had ik dus al een paar auto's gekocht. Maar ik ga even naar boeten. Dan laat ik even ze alle draaien zien. Die had ik. Ik had die. En ik had die. Dit had ik gekocht. Dus daar ga ik even in. En je bijvoorbeeld, je bent een taxi natuurlijk. Dan zit je een popje. Bijvoorbeeld deze of zo. Daar zit dan 0,2 aan. En ik kind 2,2 zei, als het tegen 2,2 is, dan kan ik ze net meer meenemen. Want dan willen ze graag dat het een betere auto is. Ja. Nu zit er in een auto. En als goed is, kun je eerst zien. Dit is de kaart. Dit is de en dat witte streepje is de route waar de persoon heen wil. Ja, en zit ik sterk. Dus daar riet zaken nou even van je heen. En dan zit er zo'n green dingetje
Dan moest je op de rem klikken en dan gaat hij omheen en dan krijgt hij yield. 24 euro. En dat komt dan je weer bij en dan op laatste keer naar je auto keer. En de volgende auto is op zich wat duur. Want ja, de eerste 2 auto's wiegen 2000. Maar nu wordt het 4000.